6 door Marcus de Boer. Good job. Zestien 9 door Susila de Kruijf. Door dit doelpunt van Marion Visser heeft iedereen van El Urca nu gespeeld. Door Betty Jansma. En nu gaat zelfs Marcus ook nog toveren. Zevende doelpunt van hem, 28-20. 28-20 voor LSV Urca. Nog een heel fijn weekend. Spelersbegeleiding, maar vooral ook de fantastische supporters van opbouwen. Een goede terugreis naar Maarsen. En we hopen zeker ook jullie volgend jaar weer terug te zien in de league.